ben zo blij dat ik hier ben. Gaan we? Hij loopt al. We zijn in Nijkerk. Ik ben bij de fabriek van Evenzet. En Evenzet die staat bekend om geweldige voertjes die natuurlijk heel belangrijk zijn voor ons vissers. Ik ga vanmiddag ook vissen met Jan van de Bovenkamp. En die is hier binnen en die gaat ons even het hele proces van voer maken uitleggen. Kom, ga mee. Ik ben hier dus nog nooit geweest. Hij moet hier wel ergens zijn. Nou, we gaan gewoon zoeken. Op zoek naar Jan. Jan de man. Zie jij wel mensen? Ik had gewoon vragen. Hallo? Hallo. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik zie Jan al. Hij zit er wel. Ik was op zoek naar je. Ja, hi. Nathalie. Jan. Wat leuk. Wij gaan op pad vandaag. Leuk doen, hè? Ja. Wat gaan we doen? Ik wil jullie graag laten zien hier bij Evenzet hoe nou eigenlijk de productie van ons voer gebeurt. Ja. Vanaf zeg maar bulkgoederen naar die verpakkingen zoals je ze kent in het schap. Ja, zoals ik ze in de winkel koop. Precies. Wel leuk. En jij had ook nog een wens? Ja, ik wil vissen. Je wil vissen? Ja, ik wil vissen. Ik wil in jou vissen. Zullen we het dan ook nog zo doen dat ik zorg dat jij vist met jouw voer? Ah, dat vind ik te gek. Gaan we dat doen? Top! Oké. Dit is denk ik een uitzonderlijk bedrijf. A, het is een compacte groep mensen. Allemaal met een passie voor de hengelsport. De mensen die hier in de productie werken zijn allemaal vissers. De mensen die aan langs de weg zitten zijn allemaal vissers. De mensen die op kantoor zitten, ja, dat is dan een ander verhaal. Hè? Want de dames vaak, die hebben niet zoveel met vissen. Sommigen ook wel hoor. Maar het is gewoon een mooi bedrijf waar de focus ligt op eigenlijk mensen meer vis laten vangen. En dat doen we door prachtige producten in een pakje te stoppen, waardoor het makkelijk wordt om dat te halen. Te gek om dat eventjes een keertje van dichtbij te mogen zien. We kennen het allemaal, de zakjes die we kopen in de winkel. En het is heel erg gaaf om nu te gaan leren en te zien hoe het eigenlijk al die producten bij elkaar komt. Tot kant-en-klare perfecte voertjes die wij in de winkel kunnen halen. Te gek? Dit is overduidelijk een magazijn. Dit is een magazijn. Het magazijn van Evenzet. Klopt als een bus. Ik zie gelijk overal prachtige zakjes liggen. Dit is allemaal al kant en klaar. Dit is kant en klaar. Dit is het voer zeg maar wat wij samenstellen vanuit grote bulkzakken van soms een ton. Zo dan. En dan gaan we mixen en mengen. En dan laten we onze geheime formules erop los. En dan hebben we uiteindelijk dit. Hoeveel van die verschillende soorten heb je hier wel niet? Ik denk dat we hier in het magazijn iets van ruime 100 en misschien nog wel iets meer aan soorten voer hebben. Zo. Ik denk dat in het EVZ-programma, daar zit in voor het normale vissen. En dan heb je het normale vissen, zo moet ik dat niet zeggen. Hè? Want dat ik bedoel, vanmiddag ga je trouwens zien wat ik onder normaal versta. En apart. Oh, wel nee, normaal. Dat is niet zo apart. Maar we gaan zeg maar zometeen zowel op karpen vissen als op witvis. Yeah. En dat zijn twee verschillende werelden. En dat is binnen EVZ is dat ook een verschillende wereld. Dus je hebt XXL en je hebt zeg maar het reguliere programma. En XXL is voor de XXL vissen. Juist. Kan jij mij laten zien hoe het nou uiteindelijk in dit zakje terecht komt? Zeker weten. Tof. Ga ik je daarvoor meenemen? Ja, laat me zien. Kom mee. Nou, we zijn hier in de productieruimte en die productieruimte bestaat uit twee niveaus. Hier. We leveren dus die 1000 kilo zakken, die gaan hier op deze verdieping die hier boven ons zit. Die hele grote witte zakken die hier staan, ja? En die worden naar boven toe gebracht en die worden boven vulopeningen gezet. Ja. En boven die vulopeningen, je ziet hier een paar grote silo's. En vanuit die vulopeningen komt het in die silo's en dat zijn mengers. Dus die zorgen dat die mix die wij invoeren, gemengd wordt. En dan uiteindelijk, na
in twee silo's apart van elkaar gedraaid te zijn, komen die in een buizensysteem en worden dan hier in deze machine gedrukt. En die machine die gaat dan van die grote zakken van 1000 kilo het omzetten naar... Ja, zoals ik hem in de winkel koop. Zoals jij hem in de winkel koopt. Wat goed. Ja. Dat komt dan hier, dus daar vandaan, ja. In die... En daar zie ik ook wel de zakjes. Ja. Gaat allemaal automatisch, joh. Alles automatisch, stickers worden erop gezet. Er komt bij ons uiteraard ook een houdbaarheidsdatum staat erop. Er zitten eiwitgehaltes worden aangegeven. Ja. Dus kortom, er wordt ook best wel iets verteld over... wat er in dat zakje terug te vinden Hoeveel is. Hoeveel van die zakjes rollen eruit op een dag? Als we echt gas geven, dan is dat 30 per minuut. 30 zakjes per minuut? Ja, kilo zakjes. Zo dan. Ja. Ja, dan kunnen we wel even voort. Dat dacht ik. Dat krijgen wij niet op vandaag. Nee. Waarom staat deze hier? Het is toch altijd verdacht, dat soort dingen. Zo, dat is echt insane. Je komt binnen in zo'n hal, in zo'n magazijn en ja, weet je, het valt je gelijk op. Het is gewoon echt productie draaien. Het is gewoon echt heel veel. En niet alleen, ik ben misschien wat dat betreft een beetje een leek, maar er is gewoon zoveel variatie ook. Weet je, je hebt zoveel verschillende soorten voertjes en dan ook nog in verschillende gewichten en wat er allemaal bij komt kijken. Nou, wat we vandaag hebben gedaan is even kijken hoe je nou eigenlijk vanuit bulk, dus vanuit grote zakken met 1000 kilo van een bepaald ingrediënt, komt tot ja, zo'n kilozakje in de juiste verpakking. Nou, jij bent goed voorbereid, zie je. Ja, ja, als ik thuis in de keuken sta, dan probeer ik ook alles binnen handbereik te hebben. Dus dat vind ik voor het vissen ook makkelijk. Ja, je hebt gelijk. Ziet er goed uit. Hoeveel ingrediënten gaan er wel niet in een voertje? Nou, het hoeft helemaal niet veel te zijn. Oh. Sommige voertjes kunnen met 4 ingrediënten prima werken. Okay. En andere, daar zitten er 11, 12, 13 in. En wat adviseer je voor vandaag? Nou, we gaan helemaal niet gek doen. Want we gaan redelijk op het gemak vissen. Ja. Ik heb je 50 vissen beloofd toen je hier binnenkwam. Heeft hij? Heeft ik. Ja, dat is Nederlands voor beginners. Maar dat wil ik dan eigenlijk wel ook laten gebeuren. Dus ja. Ik zal er wel een beetje serieus mee om moeten gaan vandaag. En daarom, ik ga het gewoon aan jou geven. En als jij gewoon de bovenkant de zakjes... Oh, dat kan ik beter doen, denk ik. Want ik heb daar een speciaal gebit voor. Ja, oh ja? Ja, mensen zijn gewend van mijn video's. Heb je niet gewoon een schaar? Nou, die heb ik natuurlijk wel. Maar ik vergeet hem altijd. Maar we gaan beginnen. Succes. Ik ga je even laten zien. Dit zijn een aantal losse ingrediënten. Zoals gezegd, er zijn er misschien wel 80, 90 hier in dit magazijn. Maar we gaan er maar een paar gebruiken waarvan ik denk, als je die combineert, dan gaan we het meeste succes hebben vandaag. Precies. En daarvoor zou ik heel graag hebben dat we uit dit zakje, en ik zal hem openmaken. Ja, een speciaal gebit voor. Hoeveel zal ik hier? Die mag er even af. Nee, die mag er nog even af. Daar giet jij ongeveer een derde van het zakje van in. En dit is hennep grillé. Een derde? Ja, ongeveer. Ik ben geen keukenprinses, hoor. Ik zeg wel stoppen. Ik heb andere talenten. Een beetje van jezelf, een beetje van je dromen. Nog een beetje meer? Ja, een beetje meer. Oké. Gaan we dat doen. Dan heb ik hier notenmeel. En dat is... Het ruikt nu al lekker. Mm. Serieus, wat is dit? Oh, het is hennep. Gegrilde hennep. Ah. Die ruikt ook heerlijk. En die... Ook een derde? Ja. En die doet het hartstikke goed, die gegrilde hennep op voren. En notenmeel doet dat ook. En dus gaan we in eerste instantie proberen om wat voor te maken. Dan mag nog iets meer. Hij let gelukkig goed op. Ja. En dan heb ik hier iets. We hebben er straks al aan staan ruiken, want het kwam uit die grote zakken ook. Ik heb overal aan staan ruiken. Ja. Als het om eten gaat. Ja, en dit is, het is ook gewoon eetbaar. Bijna allemaal. Dat is broodmeel. Broodmeel wat we ook in die grote zakken. Precies. En deze mag er gewoon voor de helft in. Oh dan. Maak je nou expres die gaatjes zo klein? Ja. Dat het wel lekker is. Nou wou ik weer wat zeggen, maar dat doe ik niet. Zo, gaat ie. Hapstuk idee. De helft, hè? Ja. Nou, dan zijn we er bijna. Ja. Iets meer nog. Ja, voor het fijne. Ik leer snel, hè? Ja. Hopsakee. Ik heb deze wat groter open gemaakt, want die mag er gewoon helemaal in. Dat is maismeel. Hopla. Ja. Zakje leeg. Zakje leeg. Zakje leeg. Hapstuk idee.
Dus nou hebben we eigenlijk maar een paar ingrediënten bij elkaar zitten. Wat je dan doet is met de hand dat hele handeltje goed door elkaar roeren. Dus het moet echt goed verdeeld zijn. Daar gaan we zo meteen nog iets voor doen. Maar zo goed mogelijk als je dat met de hand dat kunt doen. Ik denk dat het is een beetje onhandig dit. Ja, eerlijk? Ja, dus ik denk maar het is hier nou, chaos. Dan wil ik het ook wel even doen. Hè? Nee, hou aan joh, kom. Dat komt goed. En als je nu zo meteen aan dit voer ruikt. We hebben een aantal bestanddelen erin gedaan, maar dan komt één ding. En dat zit er maar een, dus eigenlijk maar een vijfde deel in. Dat is die gebrande hennep. En als je daar nu aan het voer ruikt, dan is dat dus... Ik vind het echt lekker ruiken. Ja, maar dat heb ik ook speciaal gedaan. Ja. Allemaal broodjes zijn afgebakken in een bakkerij staan. Dat is zoals we deel 1 doen. En okay. Nou gaan we naar deel 2. En dan moet je even de emmer pakken. Ja, meneer. En dan gaan we dit doen. Dit is gewoon een zeef. Die zet ik, deze nee, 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 want het voer gieten we hierop uit. Ja, je kunt wel wegzetten, maar dan gebeurt er niks meer. Ja. Maar dit gaat gewoon hierop. En dan schud ik hem er eventjes doorheen. Dus als jij dit er gewoon ingooit, op die zeef. Ik snap niet waarom het nog door de zeef gaat. Nou, dat ga ik jou vertellen. Want we gaan namelijk vissen op vissen die niet zo verschrikkelijk groot zijn. En als vis niet zo verschrikkelijk groot zijn, dan zitten ze snel vol. Dus dan wil je een fijn voertje hebben. Fijn van structuur. En geen grote, grove delen erin. En in gebrande hennep zitten natuurlijk schilletjes in. En omdat hennep van zichzelf olieachtig is, gaat dat soms plakken en dan krijg je dit soort stukjes erin. Pot. En die willen we nou net niet hebben. Doei. En er gaat maar heel weinig uit hoor. Want de rest is allemaal echt op een hele mooie structuur al gemaakt. En als je nu kijkt, zie, dan heb je al een beetje de structuur zoals je ze daar in die pakjes had zitten. Ongekend. Yes? Ja. Nou. En dan komt het volgende hoofdstuk en dan pakken we toch weer de emmer, want anders wordt het een zooitje. En ik zal het bijna niet. Ik zal het voor je doen. Ik ga deze weer in de emmer legen. En dan heb ik natuurlijk al geregeld dat we water hebben. Ik zal trouwens wat minder klaarmaken, want we hebben nu wel. Maar dat doet dan. Als wij 50 vissen gaan vangen. Dan hebben we toch heel weinig voer nodig in dit geval. Ik heb hier nu, nou, wat zullen we zeggen, 500 gram. Ja. Alles bij elkaar, 500 gram, 600 gram. Geen idee, ik praat gewoon met je mee. Ja, dan gewoon blijven doen. En dan giet ik daar dus een klein beetje water op. Niet te veel. En die haal ik dan alvast door elkaar heen. En dan ga je zo meteen zien dat het voer al wat donkerder van kleur gaat worden. Dat komt omdat elk los deeltje neemt vocht op. Ja. En dan zie je dat met zo'n klein beetje water, als ik nu probeer een balletje te maken, gaat dat eigenlijk nog niet. Kijk, want dan valt alles nog zo uit elkaar. Dus dat is nog niet goed. Ietsje erbij. Dus doen we nog een beetje erbij. Hopsakee. En dat is een beetje op het gevoel, maar je moet altijd beginnen met weinig. Waarom? Je wil gewoon niet te veel vocht erin hebben zitten. Nee. En ik ga zo meteen in de bak. Je kan er altijd wat bij gooien, maar nooit eruit halen. Nee. Kijk, en nu kan ik hier een balletje van maken. En die is al hard genoeg, maar als ik daar echt op druk, of ik zou dat in water doen, dan lost dat weer op. En dan wordt dat een losse substantie op de grond. Perfect. Met dat lekkere geurtje. En dat zou dan onze vissen moeten lokken. Maar nu is er nog één ding. Want hiermee is het niet klaar. Oh. Nee. Normaal gesproken, dit bevochtigen doe ik in 4-5 stappen. Dus ik zorg ervoor dat elk deeltje evenveel vocht krijgt. Mm-hmm. Nou, dat hebben we nu gedaan in 2 stappen. Ja. Maar ik ga je vertellen, als wij zo meteen aan het water zijn en ik probeer weer dat balletje te maken, werkt dat niet, dan is hij alweer, kijk, het is nu al weer veel losser. Dus dat vocht, dat moet echt evenredig verdeeld worden. Om dat proces te bevorderen, gaan we één ding doen. Moet je deze even aan de kant zetten. Aan de kant, aan de kant. Aan de kant. En dan pakken we deze. En dan gaan we het nog een keer zeven. Dat doen we met kleine beetjes elke keer. Dus ik zal elke keer een beetje erop gooien, zo. Op deze manier. En dan druk je hem heel rustig. Niet te hard doorheen drukken. Want dan ga je namelijk zelf weer klontjes maken. En dan zie je dat op die zeef blijven nu weer andere deeltjes weer liggen. Dus dezelfde zeef. Maar dat komt omdat ze vocht op hebben genomen en dus opzwellen. En dan deze structuur die we nu zo meteen onder de zeef vandaan halen, dat is eigenlijk wat we willen. Die nemen we mee naar de waterkant. En om dat even te laten zien, zullen we deze hier opzetten. Kun je deze nu wegzetten. En dan heb ik eigenlijk een prachtig voertje met weer diezelfde droge structuur erin. Supermooi. Maar als ik dit aan wil knijpen, kan ik er een balletje van knappen. Ja. Maar, zo meteen aan het water, is dat weer klaar. Nee. Dan moeten dus we dan nog we weer een keer wat water bij. Ja. Leuk. Hey, maar ik zie hier echt van alles. Ja. Mag dat er ook bij? Nee, dat nemen we dit gewoon mee naar de waterkant. Dat nemen we mee naar de waterkant. Dit is een flavor. En in dit geval is dat banaan. En zeg jij maar of het er naar ruikt, ja of nee. Maar ik denk dat het
Zo dan. Zo dan. Ja, dat is wel redelijk banaan, hè? Maar wel echt lekker. Ja. Ik zou bijna een slokje gaan nemen. Toch niet doen. Nee. Want deze flavors die worden op een basis gezet. Ja, in dit geval is dat op... maar ik zou er toch niet van drinken. Nee, en dit is het nieuwste wat wij geïntroduceerd hebben dit jaar. Dat heet Instant Ver. En dit flesje, dat zit voor 90% vol met de originele beestjes zoals ze zijn en zoals ze waren. Mm-hmm. En de vloeistof is ook echt het vocht uit die beestjes. Wij als wedstrijdvissers gebruiken soms rotte ver, bewust. Want rotte ver, die heeft een veel sterkere geur als dat wanneer ze levend zijn. En niet, het is niet verrot, maar het ruikt nog steeds echt naar die verre vaas. En dat trekt grote vis aan. Ja, dus deze nemen we ook mee? Die nemen we mee. Nice. Ik heb er wel zin in. Zullen we gaan? Dan gaan we dat doen. Ik pak het ook, toepasselijk blauw handdoekje. Keurig. Ja. En dan voorbereiding. Gaan we dit meenemen. Ja, gek. Als Janje als persoonlijk assistent helpt met het maken van het voertje, dan wordt dit gewoon een tof verhaal. Ik kan ook echt niet wachten om naar de waterkant te gaan eigenlijk. Ik heb Nathalie beloofd dat ze in ieder geval 50 vissen vangt. En ik heb er nog een bonusvis beloofd, een wat groter aan het eind van de rit. Ik denk dat dat met dit voertje al moet lukken. Ja. Keigoed man. Serieus. Als een malle. Voorintjes pakken hier. Ja, oké. Helemaal goed. Nou heb je tempo erin, hè? Nou heb je tempo erin. Dan wordt het leuk. Een maat aanzetten ben. Zou ik ook nog eventjes tussendoor zeg maar weer even een paar maatjes gooien. En dan elke keer maar een stuk of 3-4. Ik moet zo meteen kleren gaan uittrekken. Ik raam bloedheet van je, Jan. Rust. Vertel, het is geen voorintje. Hoe werkt dit? Wat deden we nou verkeerd? Doe dit nou niet filmen.